Rottevallen is een voorstelling die we nu aan het ontwikkelen zijn. En een voorstelling die gaat over ons twee, of wij zijn in wezen het vertrekpunt. En we vertrekken vanuit verhalen, vanuit dingen die we meemaken hebben in onze jeugd. En het gaat hoe wij op die verhalen weer omschoggen en hoe wisselend die perspectieven vaak binnen. Eigenlijk zijn wij hemelsbreed 300 meter van elkaar opgegroeid, maar onze levens zijn er heel anders uit gaan zien, terwijl we toch in a way dezelfde oorsprong hebben. Wat we blootlezen is alle verschillende kanten die de mierskip had. De mooie kanten, de schoonheid ervan. De warmte, het mierskipsgevoel, maar aan de andere kant ook de kanten die in het schaduw zitten, of de schaduwkant. Dus wat er als net een onderdeel van de mierskip is, om wat voor reden dan ook. Het hoort net bevast of eens op geen enkele manier een soort wezend vingertje te worden. Maar wat wij proberen is in eerste instantie een situatie te litten die in elke liedse mierskip voorkomen kan. En wie hing je daarin net boppen het verhaal? Dus wie staan beide op een andere manier in het verhaal en worden dus echt in het verhaal geconfronteerd. Dus het is net dat we de boppen, zeg maar als een soort van helikopterview, alles oceaan. Nee. Maar we worden op de vlieg zelfs echt geconfronteerd. Ja.